Goedemiddag, Nature presenteert de weersverwachting van zaterdag 1 augustus. Juli hebben we achtergelaten en juli hebben we op een bijzondere wijze achtergelaten, namelijk met de warmste dag van het jaar. Nou, dat kunnen we hier ook zien. Als we hier naar kijken, dan zien we hier het kaartje van Nederland. En als we dan een beetje naar het zuiden gaan, eigenlijk het zuidwesten van Nederland, dan is daar de hoogste temperatuur gemeten. Ook wat meer naar het zuidoosten, deze hele hoek zo. Temperatuur van 36,7 graden in Westdorpen en 36,4 graden in Limburg. Nou, hele hoge temperaturen. En hoe kwam dat nou? Dat had te maken met die warme lucht die vanuit het zuiden omhoog kwam. En daardoor kregen we te maken met heel warm weer. Goed, ook een lichtelijke afstraffing kregen we daarna. Nou, dit is een prachtige foto gemaakt door Gijs de Rijken. En Gijs de Rijken die heeft deze foto gemaakt in Heusden. De vesting Heusden eigenlijk, ja, schitterend. Hoe hij dat onweer heeft vastgelegd. Dubbele bliksem. Nou, het is al heel lastig om een bliksem vast te leggen. Dat weet ik uit ervaring. Dat betekent dat dit gewoon een hele mooie foto is. Goed, gaan we kijken. Op dit moment schijnt de zon. Als we naar buiten kijken, dan is de temperatuur opgelopen tot een graad 25. Wel wat bewolking en dat heeft alles te maken met wat storingen die ook over ons land trekken. Nou, eigenlijk een convergentielijn die er vannacht voor die regen zorgde. Temperatuur die vandaag nog iets verder op kan lopen, 6, 27 graden. Maar als we naar de huidige temperatuurkaart gaan kijken, op dit moment zien we in het westen al de temperaturen van rond de 21 graden. Nou, wat zien we verder? Komende nacht heb je er ook nog wat storingen over. Het koelt af naar een graadje of 15. Er kan een enkele bui vallen en dat geldt ook voor morgen overdag. Wat we dan zien, hè, boven Nederland hier zo. We zien daar het hoogdrukgebied liggen dat nog niet bij ons in de buurt komt. Lage druk dat eigenlijk over onze omgeving zo naar het oosten trekt. En ten westen van ons lage druk. Kortom, een beetje een westelijke stroming die op gang gaat komen. Morgen een graadje of 22 bij een westelijke wind die zwak tot matig waait over het algemeen. En een kans op een bui, wat meer bewolking. De warmte is dan echt wel verdreven. In de loop van deze dag wordt die verdreven. Nou, wat zien we daarna? Lage drukgebied. Hier ook lage drukgebied. En dit hoge drukgebied gaat de komende week bij ons het weerbeeld bepalen. Want wat we zien is dat maandag de lage druk met een westelijke stroming nog steeds wat vochtige lucht wordt aangevoerd. Er kan dan ook weer wat neerslag vallen. Dat geldt ook voor dinsdag. Maar het lage drukgebied, dat trekt langzaam aan die kant weg. En we zien hier ondertussen boven onze omgeving een hoge drukgebied ontstaan. Nou, dat hoge drukgebied dat trekt verder naar het noordoosten. Dat zien we hier gebeuren. En daarmee wordt dat hoge drukgebied, ik ga even een klein stapje naar achteren. Wat we eigenlijk zien is dat dit hoge drukgebied ervoor zorgt dat er aan deze kant warme lucht zo onze kant op kan stromen. Nou, dat zal volgende week, maandag, dinsdag, woensdag nog niet echt het geval zijn. Woensdag wel, dan komt de temperatuur dankzij die aanvoer van warme lucht op een graadje 25, 26. Maar pas daarna wordt het nog veel warmer, want wordt het woensdag misschien 26 graden. Ik heb even het weekoverzicht hier, zondag 22. Maandag 21, dan kan er ook wat meer neerslag vallen en millimeter of 3. Woensdag een graadje of 22, dinsdag een graadje 22, woensdag een graadje of 26 al. Dan is er nog een kleine kans op een bui, maar ik vermoed dat er niks gevallen. Ik heb hem ook op 0 mm staan hier. Maar donderdag 29, 30 graden alweer. Nou, en wat daarna gaat gebeuren, dat zien we hier. Het is bizar eigenlijk. We vinden het heel normaal, hè? Gisteren 36,7, we zijn 40 graden gewend, maar 36,7 vergis je niet. Dat komt helemaal niet veel voor, dat komt echt heel weinig voor. Dat zijn hele bijzonder hoge temperaturen. Nou, wat we hier zien is, als dit uitkomt, krijgen we te maken met een hittegolf van behoorlijk ongekende omvang. Daar zien we hem, woensdag die temperatuur die opgelopen boven 25 graden en dan schiet hij heel snel boven de 30, zelfs richting de 35 graden. In onze omgeving heel warm weer komende dagen. En dat start dus vanaf woensdag. Nou, wordt het zo warm of niet? Nou, die hittegolf die lijkt er wel in te zitten. Die zit er al een aantal dagen in. Dus in principe zeg ik nu, maak je borst maar nat voor een warm weer. Nou, dat betekent dus ook weinig neerslag. Maar ik zei al, maandag nog even wat regen. En daarna droog, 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 droog. En met die hitte en met de behoorlijke hoeveelheid zon gaat dan het neerslagtekort ook weer behoorlijk oplopen. Dus aan de ene kant misschien voor de warm weerliefhebbers mooi nieuws, maar het heeft ook echt zijn grote nadelen. Kortom,
Geniet nog even van het wat koelere weer als je daarvan houdt. En daarna gaan we zeer waarschijnlijk, het is natuurlijk nog een klein beetje buiten de betrouwbare termijn, maar vanaf woensdag niet, dat is al binnen de betrouwbare termijn, maar gaan we de hitte in. Een heel fijn weekend gewenst.